Goedemorgen allemaal en welkom bij een nieuwe vlog. Het is maandag en ik ben in Amsterdam en ik ga vandaag eindelijk mijn haar weer laten doen. Dus het wordt weer lang en ik kan niet wachten. Ik loop nu naar de pc toe. Daar ga ik naar Claire en ik neem jullie mee, dus ik zie jullie zo. So, there we go. Yes, daar gaan we. Doei kort haar. Over naar lang haar. Gewoon lekker mee haar, want ik vind dat leuk. Thanks, Claire. Alsjeblieft, ziet er weer prachtig uit. Zo mooi. Hey. Oh jongens, ik heb mijn haar nog helemaal niet helemaal goed laten zien, volgens mij. Maar dat komt omdat het vreselijk weer is, dus ik ben helemaal ingepakt. En na Claire ben ik doorgegaan naar de Bijenkorf, waar we net een hele leuke meeting hadden. Met niemand. Oh ja, dat zeggen we nog niet. Nee. Totdat het concreet is. Yes, dat leer ik nu van mijn manager. Maar het was wel een hele leuke afspraak in ieder geval. En het zou super leuk zijn als we met dit merk gaan kunnen werken. Ja. En we lopen nu naar Centraal toe. Ga ik weer lekker naar huis met de trein. Wat een feest. En dan ga ik nu van mijn haar genieten. Ik ben zo blij met mijn haar. Mooi. Dank je, Claire. Ik ga jullie straks nog even goed laten zien. Oké, okay, jongens. Wil je nog wat zeggen, Marloes? Want de komende weken komen jullie niet meer in. Nou ja, dat weet ik niet. We weten nooit hoe het loopt wanneer we elkaar weer zien. Dat is ook zo. Wat ik wil zeggen, doe de groetjes thuis. Nou, ja. Middag! Good morning, jongens. Of is het nog morgen? Ja, nog net. Het is dinsdag. Ik sta hier in een mega, maar ook mega chaotische slaapkamer. Angie is in de woonkamer aan het werk en ik heb weer iets nieuws van Meet binnengekregen. Want zoals ik al had verteld in de vorige... Wat is dit? Want zoals ik al had verteld in de vorige video, de hele slaapkamer die gaan wij aanpakken in samenwerking met Meet. En ik ga je straks het hele resultaat zien, maar ik ga je even een hele kleine sneak peek geven, omdat het er zo leuk uitziet. Dat is dit superleuke kastje met deze ronde spiegel. Hallo! Ik moet direct even mijn outfit of the day filmen. Ik heb namelijk een blouse-jurk ding aan. Kun je het goed zien? Of ik het hier beter in zien? Allebei een beetje donker. Van H&M met daaronder een colletje van Wolford. Zeg ik het goed? Yes, Wolford. En mijn Gucci panty. Zo, ik ga hier verder eventjes de boel inruimen, want hier stond eerst een andere kast. En dan ga ik een video voor jullie opnemen hoe ik mijn haar krul. Want, ja, dat hebben jullie gisteren kunnen zien. Dit is mijn nieuwe haar. Het is super lang en ik ben er mega blij mee. En nu heb ik er helemaal niks aan gedaan. Er zitten nog een beetje halve krullen in van gisteren. Maar dat was helemaal nat geregend. Zo, kun je het beter zien. Ik krul zelf altijd mijn haar met de steltang. En ik krijg altijd heel veel vragen van jullie van hoe krul jij je haar? Dus daar ga ik zo meteen even een leuk video voor jullie van opnemen. Die staat al online als jullie dit zien. Dus ik ga nu even door. Ik zie jullie strakjes. Een hele goede morgen. Het is woensdagochtend en ik heb gisteren helemaal niet meer gevlogd volgens mij. Ik heb gewerkt met Ange en daarna heb ik gesport. Ben ik naar Denise geweest en heb ik daar lekker gegeten en gespeeld met Charlie. En het is nu 9:15. Ik ben mijn shake aan het maken en ik ga zo meteen kickboksen. Dat ga ik doen bij mijn sportschool. Voor het eerst, ik heb laatst ook een aantal keer gekickboksen, maar dat deed ik bij echt een kickbokser, zeg maar. En nu ga ik het proberen op de sportschool. Ik ga naar Profit Gym. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ga samen met Denise. Die haalt mij op over een kwartiertje. Dus ik moet even haasten. En
Voor degenen die het nog niet doorhebben, ik ben heel lekker aan het sporten. Ik doe nu dus 3 verschillende dingen. Ik doe gewoon naar de gym gaan, ik doe kickbox en ik doe pilates. En so far so good. Ik ga voor een hele strakke buik. Ik heb dus het idee dat je al een klein beetje lijntjes begint te zien. Maar goed, ik heb nu nog niks gefroten. En gisteren heb ik ook niet heel veel gegeten, dus het lijkt waarschijnlijk meer dan dat het is. Maar daar ga ik voor. En om 12 uur komt Angela. Gaan we lekker werken voor de edit. En ja, dan zit de dag er alweer op, denk ik. Ik neem jullie mee waar ik kan. Ik wil jullie eigenlijk een keertje meenemen naar de sportschool, maar ik ga daar niet met mijn camera rondlopen. Als ik nou iets van privéles had, dan was het anders. Maar ja, misschien met mijn telefoon een keertje dat ik mijn routine kan laten zien. Want ik heb op zich bij de sportschool wel een lekkere routine gevonden voor mezelf. Ik had het eerst een half uurtje cardio op die apparaten. En daarna ga ik naar boven. Bij ons is dan boven. En daar ga ik allemaal oefeningen doen. Een soort circuitje. En dat werkt goed. Dus oké, dan genoeg praat. Jongens, ik zie jullie strakjes. Ciao! Angie's back! Hoi! En we hebben ook weer... Nieuwe clippies. Even kijken, we hebben deze. Gaan we dit scherp laten zien? Of niet natuurlijk. Oh my god. Even kijken, deze. En dan, thanks. With the diamonds. Kunnen we daarnaast doen? Heel cute. Ik kan hem opzetten. Ah, twee. Ja, dat is leuk. Ik heb 2 van die zo. Of nog aan de andere kant eentje. En we hebben ook de... Hoe zijn die? Die andere pareltjes. Die hadden we al. Ja, super cute. Kijk, yes. Pearls hadden we al. Deze hadden we al, maar die zijn ook weer nieuw binnen. Die waren uitverkocht. Ook heel leuk. Wat vinden jullie leuker? Parels of stukjes. Diamonds. Real diamonds. Kost echt 100.000 euro. Ja, je hebt zo'n dom kruintje hier. Of plukje. Ja, ik zie het. Maar goed, die. Of die. Als je het leuk vindt, check even de link hieronder. Norsh. Oké, wij gaan aan de slag. Zo ziet de webshop eruit trouwens. En gisteren hebben we echt een superleuke foto gemaakt. Namelijk deze. Even in het groot bekijken. Hij is echt super goed gelukt sinds ik dat lange haar heb. Angie vet mooi hartje heeft gemaakt. En een mooie foto. Hij is echt heel tof geworden. Yes, een hele goede morgen allemaal. Het is weer donderdag. Ik heb net afspraak gehad met een boekhouder en zometeen ga ik lekker met mijn moeder afspreken. Die heb ik al een tijdje niet gezien, dat is niet waar, ik heb vorige week nog gezien, maar niet met z'n tweetjes. Dus we gaan eventjes lekker lunchen met z'n tweeën en ik ga nu op de slaapkamer eventjes aan de gang. Want er is net weer wat moois binnengekomen van Meet. Ik ben er heel nieuwsgierig naar. Dus ik ga het even uitpakken. We zijn bijna klaar met de slaapkamer. Het enige wat nog moet komen is bed, matras en de nachtkastjes. En dan moet ik nog heel erg gaan opruimen. Want het is nu echt een mega grote zooi. Maar ik wacht echt op dat bed. Want dat bed heeft namelijk zo'n openklapfunctie. Dus normaal gesproken hadden we van die bakken van IKEA onder het bed. Waar je allemaal zooi in kon stoppen. En dat heb ik nu allemaal gewoon even random op de kamer liggen. Dus zometeen kunnen we hup, dat bed omhoog. Alle zooi erin. Beetje naar beneden. Niemand die het ziet. Super chill. Heb ik verder nog wat leuks aan jullie te vertellen? Ik geloof niet echt. Ja, ik ga dus op skivakantie en naar New York. Maar dat wisten jullie al. De volgende vlog gaat dus de skivakantie vlog worden. En ik heb er echt zoveel zin in. Ik ben dus nog nooit op skivakantie geweest. Dus ik ben echt heel erg benieuwd hoe dat gaat zijn. En het lijkt me dus super leuk om jullie daarin ook mee te nemen. Ik kan dus ook niet skiën. Ik ga dus ook les krijgen. De eerste 3 dagen zijn we met mijn ouders, want die hebben ook nog nooit geskiet. Leon en mijn zus en Willem, mijn zwager, wel. Dus we gaan het allemaal meemaken. En de jongetjes, mijn neefjes, Jochem en Valstijn, die gaan ook op skiles. Dus wordt vet leuk. We slapen met z'n allen in één groot huis. Met de uitzichten op de bergen. Dus ik hoop dat er genoeg sneeuw ligt. Maar goed, dat duurt nog eventjes. Ja, ik ga even een theetje maken.
de boel een beetje uitpakken. En dan zie ik jullie zo meteen. Oh ja, en trouwens, voordat ik weer de vraag krijg welke oogschaduw ik op heb. Want ik krijg echt letterlijk na elke vlog of Insta-story altijd de vraag, welke oogschaduw heb je op? Het is het palet van Charlotte Tilbury en het heet Stars in Your Eyes Palette. En hij is echt geweldig. Volgens mij is hij wel echt ook wel uitverkocht. Maar... Wow, ze zijn echt zoveel aan het doen hier. De hele straat die ligt op zijn kop. Maar goed, in ieder geval... Als je hem ergens tegenkomt, het Stars in Your Eyes Palette, neem hem direct mee. Want hij is dus constant uitverkocht en hij is echt geweldig. Ik kan niet meer zonder. Er zitten te veel mooie kleurtjes in. En het staat echt heel mooi. Oké, doei. Pas op, pas op. Wauw. Dat is mooi, Norsie. Echt supermooi. We krijgen dus het bed precies in dezelfde kleur. Ik zou zo meteen even een kleine sneak peek geven en, hoe dit eruit ziet. We gaan dus de hele slaapkamer opknappen met meetlatkamp. Te leuke dingen hebben ze trouwens. Ik had een aantal jaar geleden ook al een keertje een kleine touch-up aan de slaapkamer gegeven. Ook met meet. En nu het is de hele slaapkamer en het is nu al zo mooi. So much more to come. Echt een beetje hotel vibes. Dat is wat ik graag wou creëren. Yes. En daar is die. Ah. En hij zit top. Oké. Ik ga hem even op de juiste plek zetten. En zo ziet dat er dan uit. Zo leuk. Ik kan niet wachten tot het bed er dan ook is. Wat dan dus ook in die kleur is. En het bed heeft ook zo'n soort hoofdbord. Dus dat zie je dan straks daar nog met grijs. Yes, love. Hey, jongens. Oeh, haar. Norsje, ga jij best even in je mandje. In de mand, kom. Goed zo. Ik zit in de auto met Nors. Ik heb net lekker geluncht met mijn moeder. En ik ga even een pakketje ophalen, want in de tussentijd is dus iets bezorgd. Maar ik ben dus stiekem een beetje bang dat het mijn nieuwe bed is. Maar die kan ik natuurlijk niet meenemen in de auto. Of het is iets anders, maar volgens mij zou alleen nog het bed binnenkomen deze week. Dus ik ben benieuwd. Ga die kant op. Daarna pakketjes doen voor de edit. En dan sporten. Vanavond ga ik weer kickboksen. We gaan vandaag weer bij een andere kickboksschool proberen. We zoeken eigenlijk even de juiste. Volgens mij is vanavond, alleen voor vrouwen. Vrouwen kickboks. Ga samen met Denise. Dus ik ben heel erg benieuwd. Van kickboks wel heel erg leuk namelijk. Verder heb ik echt zo geen interessant nieuws. Alleen dat ik echt zo blij ben met mijn tas. Als je dus op zoek bent naar een goede investering, een goede designertas. Ik vind het echt een topper. Daar zijn we heel blij mee. Oké, maar het is niet echt interessant voor jullie. Oké, ik zie jullie straks weer. Ciao. Wil je nog wat zeggen, Noors? Wil je nog wat zeggen? Zeg maar doei allemaal. Ik was bang voor een bed, maar het was iets veel leukers. Het was namelijk een... heel mooi pakketje van mijn favorite Franse webshop Monier Frère. En daar zat in een hele mooie tas van Marnie. Kijk, hoe kan ik het beste laten zien? Check, dit is hem. Het is echt mijn eerste bruine, echt bruine leren tas. Ik heb het helemaal niet. En ik heb dus vorige week... Noosje niet doen. Louis Vuitton sneakers besteld met bruine logo. Dus daar past dit super mooi bij. Hij heeft dus zo'n handvat. Dus je kan hem zo dragen. En je kan hem ook nog crossbody dragen. En er zit dus zo'n mapje aan, deze. Maar die kun je er dus, een soort van mini portemonneetje. Maar die kan er dus gewoon in, denk ik. Past het. Ja, en dan kan dus vast met één drukknopje. Ik hoop wel,
dus altijd vind ik het altijd een beetje gevaarlijk met dat gladde leer. Er komen zo snel krassen op. Dus ik hoop... Kijk, je kan het wel een beetje zien wat voor soort leer het is. Ik hoop dat het mooi blijft. Maar ik vind de tas echt super mooi. Leuk formaatje. Kan mijn camera in. Portemonnee, telefoon in. Lippenstiftje. Yay! Ik zal binnenkort wel eventjes laten zien hoe ik deze ga dragen. Oh ja, wat jullie misschien ook wel leuk vinden om te zien is een My Designer Bag Stash. Deze heb ik denk ik 3 jaar geleden of zo een keertje opgenomen. En inmiddels is mijn verzameling van mooie tassen wel iets uitgebreid. Dus mocht jullie het leuk vinden, laat eventjes hier weten in de comments. Dan kan ik volgende week misschien wel een My Designer Bag Stash. Wow, helemaal vol video opnemen. Laat me even weten. Ik denk dat het wel leuk is om te doen. Deze hebben jullie dan in ieder geval gezien. Maar, lots of more. En wat ook wel misschien een heel goed idee is. Ga ik jullie nog niet vertellen. Ik heb natuurlijk, jawel, ik ga het wel vertellen. Ik heb natuurlijk heel veel tassen. En er zijn ook heel veel tassen die ik niet draag. En misschien is het wel heel erg leuk om er een winactie aan te koppelen. Dat jullie dus een van mijn designer tassen kunnen winnen. Jongens, hoe leuk zou dat zijn? Ik denk dat we dat moeten gaan doen. Oké, volgende week ga ik die video opnemen. En daarbij ga ik dus een van mijn tassen aan jullie weggeven. Wat voor winactie ik daaraan vast ga koppelen, dat weet ik nog niet. Maar dat gaan we eventjes verzinnen. Ja, superleuk plan. Ik hoop dat jullie dat ook leuk vinden. Oké, ik ga nu naar huis, pakketje inpakken en dan zie ik jullie heel snel. Doeg! Hey liefie! Hey. Wat gaan we doen? De lamp ophangen. Ja, want we... die andere schroefdraaier, kleintje. Even kijken. Maar we gaan in ieder geval deze supermooie kroonluchter hier ophangen. Oké, ik zal even een andere schroefdraaier checken. Hey liefies! Dankjewel voor het ophangen van de lamp. Oh, handje in je hand hierboek. Hoe lekker hebben we net gegeten? Heerlijk. Heerlijk. Ik heb dus zalm gebakken. En voor de mensen die mij goed kennen, ik lust eerst helemaal geen vis. Dus het is echt een... Overwinning! Oké, ik ga nu naar Annerieke toe. Ik ga Annerieke even een leuke poef brengen voor de babykamer. En daarna ga ik kickboksen. Yes. Hey, hebben we net goed getraind? We hebben goed getraind. En wat gaan we nu doen dan? Even afblussen met een wijntje. Oké, wat heb jij net besteld? Bitterballen. Erg. We hebben net gewoon vet hard getraind. We hebben weer gekickbokst. En nu gaan we bitterballen eten. En bier drinken. En bier drinken. Maar wel heel lekker. Yes. Een hele goede morgen. Het is vrijdagochtend en gisteravond nog een drankje gedaan. Het was super gezellig en later was Jurien hier nog. Dus hebben we hier thuis nog even een drankje gedaan. En ik ga weer sporten. Het wordt bijna saai jongens, want ik heb ook alleen maar deze outfits aan. En niet echt meer leuke hippe outfits. Maar ik zal vanmiddag, als ik er normaal uitzie, ook eventjes mijn look filmen. We hebben nu smoothie aan het maken. En dan heb ik om 11 uur of kwart over 11 Pilates. En ja, ik heb wel een beetje spierpijn van gisteren. Gisteren is dus weer een nieuwe kickboxles gedaan. En dat was eigenlijk wel heel erg leuk. Maar ik voel het wel lekker in de schouders. We hebben zo'n groepje met 6 dames. Die samen kickboxen. Dus dat is eigenlijk wel heel erg leuk. Dus ik denk dat ik dat ook wel wil gaan blijven doen. That's it for now. Ik zie jullie vanmiddag weer na het sporten. En volgens mij wordt het een hele saaie vlog. Het spijt me bij deze. Oké, ciao. Nieuwe album van Tabitha staat op Spotify. En ik ben fan, vooral dat nummer. Ik heb je door. Ik vind hem zo leuk. Hij is zo lekker. Ik krijg zin in de zomer. Dus hij gaat nog eventjes op repeat. Kijk, ik ben weer fatsoenlijk aangekleed. Ik zal eventjes mijn outfit of the day laten zien. Ik heb een trui aan van Second Female.
Heel mooi breisel met allemaal leuke kleurtjes. Een riem van Maas. Broek van By Marlene Berger. Jas van Iro. En hele oude laarsjes van Sarah. Deze die had ik eigenlijk al, nou, in een jaar denk ik beneden in de berging liggen. En één keer dacht ik, ik wil die laarsjes weer. En ik dacht, ik heb ze verkocht. Toen heb ik de hele berging op zijn kop gegooid en ik had ze weer. En ik vind ze dus heel erg chill. Omdat ze dus heel hoog om de enkel zijn. Heel smal. Ze hebben wel echt een giga hoge hak. Oh kijk, ik had ze al op de sale liggen. Kaartje, 15 euro. Wel mega hoge hak, maar wel heel mooi. Oké, ik ga uit eten met Melinda. Ik laat de camera thuis. Ik heb geen zin om mee te nemen. En ik zie jullie denk ik morgen weer. Morgen is het zaterdag. Oké, hele fijne avond. Doei doei. Een hele goede morgen allemaal. Het is inmiddels zondag. Ik heb dus echt een complete dag overgeslagen. Gisteren was ik lui. Heb ik de hele dag op de bank gelegen. En niet zo heel veel gedaan. Dus vandaar dat ik ook niet heb gevlogd. Vandaag is dus zondag, laatste dag van de vlog. En ik ga vandaag iets heel erg leuks doen. Want ik ga naar de Lion King. Samen met Leon, mijn zus en mijn zwager. Dat hebben we van mijn ouders gekregen voor Sinterklaas. Dus ik ga nu sporten. Ja jongens, ik ga sporten. Ik heb gisteren niet gesport. En dan klaarmaken en dan gaan we naar Bussum. Dan gaan we mijn zus ophalen. En daarna gaan we richting Scheveningen. Als ik het goed zeg. Volgens mij is het in Scheveningen. Mijn huid ziet er trouwens nog steeds echt gokdoppen uit. Voor degene die mij al een tijdje volgen. Ik was dus gestopt met de pil. Werd mijn huid heel slecht. En ik ben nu dus inmiddels weer begonnen met de pil. En ik moet zeggen dat het wel iets beter gaat. Ik blijf gewoon van die pukkels echt hier aan de zijkant houden. Ik word er echt helemaal kriegel van. Ik wil dat gewoon niet meer. Ik, voor de rest voelt het allemaal wel oké. Mijn voorhoofd, maar dit. Dus wederom, ik heb al van alles geprobeerd. Maar als je nog een tip hebt, laat het me weten. Thanks. Oké, ik ga me klaarmaken. Zo. Zo. Ben je er klaar voor? Ja. Yay. We gaan nu naar mijn zus. En dan richting Scheveningen. Ik zal even laten zien wat ik aan heb vandaag. Outfit of the day. Mijn Iro jas. Mijn Dior tas. Een, ja, ik had niet goed zien. Zwarte trui. En een zwarte broek met van die splitjes aan de onderkant. Die is van Mango. En mijn Balenciaga boots. Heel basic. Maar wel leuk. Wat heb jij aan, schat? Nou? Kleding. Oké. Okay. Doei. En daar gaan we. Ik vraag me trouwens af. Zou je daar binnen ook mogen filmen? Nee. Stiekem? Nee. Ik wel. Dat is wel viezig. Maar er wordt ook gevlogd. Oh ja? Ja, wat gaan we doen dan? Naar de Lion King. We hebben net geparkeerd. Het is echt super smerig weer. Yes. Ik maakte Pauline blij met een dode mus. Maar ik zei dat ik een paraplu had. Maar ik bedoel dat ik een capuchon. Oké, let's go. Even kijken. Ons gaat. Hebben we er zin in? We zitten dus op een goed plek. Rij 8 in het midden. Dus we hebben heel goed zit je allemaal. Ik ben benieuwd. Ik ben bloed heet, dus mijn jas gebruikt. Dat moet nog gebeuren, hè? Hey, oma, ik ben gisteren helemaal vergeten af te sluiten. Dus dat ga ik bij deze doen. Lion King was super leuk. Bedankt voor het kijken. Ik heb geen idee hoe deze vlog is geworden. Ik heb het idee dat hij echt mega saai is. Maar dan nog hoop ik natuurlijk dat jullie hem leuk vinden. Zoals jullie hier zien, heb ik nu mijn koffers gepakt. Ik ga een nachtje naar Brussel toe. En ja, that's it. Ik hoop jullie snel weer te zien in de volgende video. En bedankt voor het kijken. Ciao!